those were the finalists. You might remember. And this prize, the Stenen Hinder, in this Horses to Fly competition, is going to be given by Herma Donker. And Herma is the sponsor of this subject. Die hele mooie Horses sportcompetitie vragen. De eerste gaat binnen. En daar komt ze. Oei, oei, oei. Dit wordt spannend, mensen. And it's going to be quite exciting. GPD Aron together with Ietsen Hoekstra. They are already champion. Art van Vrij. Henk Hammers, kampioen met de E. Lotje van der Wel. Henk Hammers, champion at the Mares. En Mechelen Vuring, de kampioen extra Ritse van de Volle. And the last champion is Reitse van der Pol together with Merle Veuring. Drie champions. Race 4. Dames en heren, voor de duidelijkheid voor de 3 aanspanningen. Wordt er 1 uitgehaald. Immers zijn alle 3 al kampioen. And something you need to know, all of them are already a champion. And we've got 2 minutes left. They're already champions, so we're just going to do one more round to decide who is the overall champion. Because we have to get ready for the show Hinder van Harig tonight. And too bad for the people watching from home. I am not sure if it's going to be broadcasted, maybe on a later time. But for the people who are here today, or who were here yesterday, you are the lucky ones. Johanna, And what's the name of the prize again? It's Stien Hinder. I cannot pronounce it either. I don't really know much about the Frisian language. And we're going to watch the best of the best. Het gaat in 1 keer gebeuren, mensen. We gaan nu niet overrijden, dus u moet de jury een handje helpen. And asking the people in the audience to help the judges a little bit. De laatste dans. De laatste dans. Richting de land. En dan moet het gebeuren. Wie wordt de kampioen der kampioenen? Oh, dit is super mooi. Kijk ze aan. Publiek, die heeft hier de beste. Laat het nu horen. Wat is het? Wat is de ongelooflijk? Wie wordt de kampioen der kampioenen? Oei, oei, oei. Jury brengt nog een keer. Lekker vallen voor de mensen. What's new? Voor de champion. De uitbieter van de bepalen tussen 10 en 2,71. Het wordt een wakker tweede
Go. Let me get to the right page there. Lopke van der Biel, side by Alwin 469, together with Henk Hammers. This is a quite prestigious prize to win. Put your hands together. Even if you're at home, why not? And we have enjoyed a lovely, lovely group of horses. And we chose this horse because of the high quality of the hind leg in the movement. And when you have the Frisian stud book in mind, you can be very, very proud about these horses. Dan is het zover, dames en heren, dat Herma Donker die prachtige eerlijkheid uitreikt. And the sponsor, Herma Donker, is the one giving the prize. 3 jaar geleden naar Sieberwinkelman met Cesar. 2 jaar geleden naar Radboud Kulsel met Vossenberg T6. En vorig jaar voor de doorkoemend van de Butenaren met Iris Seinsma. Nederland bestuur daarbij aanwezig. 3 geweldige kampioenen in de eindstrijd. En superveel dank aan de sponsor Horses to Fly. And of course, a big, big thank you to our sponsors, Horses to Fly. Dit daarbij met bloem in de hand. Bestuur aanwezig. Ronde van Goede Bosma. Ja, als je op de eind. We gaan eruit, dames en heren, met nog 1 keer prachtige paardjes maken. En maar ook daar. Willy Donker spontaan. We hebben het Stine Hinder weer beschikbaar gesteld. Gevonden door Henk Hammers en Lopke van de Bellen. Fokker van Lopke, Henk van de Bellen. And Herma Donker is the one. Prachtige dag op de Fokker. Alles op de lijn, dank aan Horses to Fly, dames en heren, de laatste 1 ronde. Ik zou zeggen, Jeroen de Borsten. And we're going to the last lap of honor. Voor de kampioen en kampioenen. Let's do Henk Hammers, Lopke van de Bellen. Dit gaat nog even mee. Het Stine Hinder gaat mee. En de organisatie heeft het goed gedaan. Henk, ga je gang. Daar nog eentje aan liggen. En dat heeft hij als batterij zijn. De Bel van Alwin 469 van Winkelhorst in Innerweeg met Henk Hammers. For the people watching from home, this was the lap of honor of Henk Hammers. Bovenste Menneveering, bovenste Ietse Hoekstra. And also congratulations to Merle Veurink and Jelte Hoekstra. Netjes tevreden door Henk Hammers. Henk, helemaal is dan 1 keer voor jou en nog precies 35 seconden. Hier is hij, de kampioen der kampioenen. Ga je dan. Mensen nog 1 keer, hè. Even, voor Lopke en Henk Hammers. Kom! Mooi. Lopke, die hand op vandaag. And I am very, very sorry for the people in the audience. Our battery was empty. Just in time to talk to you about the end of today. A big thank you to the judges of the Horses to Fly competition.
And we are about to finish the Friday program. We are going to get ready for the show tonight at Hinder van Harig. We need to ask all of you to leave the hall. We're going to do some cleaning and getting ready for the show tonight. For the people watching the live stream, if you're still there, I hope to see you tomorrow. For the people in the audience, I hope to see you tomorrow.